Goedemiddag Maximus en welkom op de Business. Om te beginnen hebben we een klein cadeautje voor jou. Voilà, je wordt een dagje ouder, dus dankjewel. Dus Dankjewel. kan je achter je rug steken. Fantastisch. Ja, het is een beetje van een goede... niet toch, slecht. Een goed begin. Goed hè, oké. Max, de eerste vraag. Als je geen profvoetbal had geworden, had je dan geweest? Dan denk ik dat ik de Indiana Jones had geweest. Ja. Ik heb geschiedenis gestudeerd en dacht dat ik toch in de richting van archeologie wou gaan. Maar blijkbaar heb ik de zweep achterwege gelaten en ben ik achter een bal gaan lopen. Dus, maar ja, iets totaal anders. Hè? Ja, iets totaal anders. Archeologie had mij, of interesseerde me toch heel erg. Ja. Dus huisman is niks voor jou? Als ik kan kiezen tussen archeologie, voetballer of huisman, dan denk ik dat er twee opties zijn die toch de voorkeur halen. Zeg, doe je eigenlijk wel taken in het huishouden? Als een man dat van zichzelf zegt, dan wordt dat meestal niet al serieus genomen, maar ik kan wel zeggen dat ik mijn steentje bijdraag en dat gaat meer dan enkel te stofzuigen. Dus je weet hoe dat, op hoeveel graden dat witte was? Ja, laat dat nu net zijn, dat hetgeen wat ik niet doe, dat is de was, daar kan veel te veel in mislopen, maar koken, opruimen, de kinderen van en naar school brengen, dus de boterhammetjes maken, zo een beetje echt, ja. Maar ook de boterhammetjes voor je echtgenoot dan? Of? Hangt er een beetje vanaf, om er laten we opstaan. Ik zal me stoppen met moeilijke vragen. Hè? Ik ben benieuwd. Voilà. Zeg, je bent eindelijk contract hè, dit jaar. Het voetbalpensioen nadert een klein beetje, denk ik. Hè? 35 jaar, vorig jaar. Ja. Denk je al na over je toekomst? Dat is altijd een beetje een dubbel. Want als je er te veel over nadenkt, dan ga je natuurlijk minder concentreren op hetgeen waar je nu mee bezig bent. Probeer zoveel mogelijk te genieten en zo goed mogelijk te presteren. En als ik zelf voel van dat lichamelijk of de drive aanwezig is om te blijven doorgaan, dan zal ik altijd als eerste zijn om te solliciteren. Maar verder zijn we ook met een trainerscursus bezig en een beetje netwerken. Dus om te zien in welke richting dat je kan uitgaan in de voetbal of als het niet in de voetbal kan zijn, dan toch ergens anders. Maar ben je van plan om nog een jaartje erbij te doen, of enkele jaren erbij te doen? Ja, als het aan mij is, als ik thuis niet te veel afzie of minder huishoudelijke taken moet doen, dan zorgt er alleen maar voor dat ik hier... kussentjes voor je rug nodig? Ja, maar die kussentjes, dat kan nooit kwaad. Als ik voel van, dat het mij wel afgaat en dat ik nog altijd wel een bepaalde kwaliteit op het veld kan brengen, of het oefenveld, dan wil ik wel doorgaan. Ja. Zou je dan prof willen blijven, of zou je zeggen van ik ga hem nog een beetje bij de amateurs verder spelen? Ja, liefst zo hoog mogelijk. Ik denk, dat is een wereld dat je kent. We worden soms hier wel in de watten gelegd. Het is ook een club die aan het groeien is. Dus dan wil je natuurlijk zo lang mogelijk eigenlijk daarvan kunnen genieten, met de ogen stelen. Wat dat er allemaal rond gebeurt. En dat vind ik wel heel leuk. Dus dat geeft me ook wel de nodige motivatie om te blijven doorgaan. In elke club dat je hebt gespeeld, ben je ook aanvoerder geweest. Ben je een natuurlijke leider? Ja, hangt er vanaf hoe dat de coach het ziet. Hè. Als ze iemand nodig hebben die leidt, maar met lange ei, ja, dan ben ik de geschikte persoon. Maar langs de andere kant heb ik nooit echt de ambitie gehad om de kapiteinsband te dragen, maar ik heb wel altijd verantwoordelijkheidsgevoel gehad om mee te sturen en mee te denken met de coach. En dat zal ook een van mijn kwaliteiten zijn geweest om het zo lang uit te houden in de voetbalwereld. Ja. Zeg, als kapitein moet je ook instaan voor de eventuele boetes die... Ja, dat hangt van club tot club af. Er zijn erbij die altijd een financieel directeur hebben of een secretaris, maar hier is dat blijkbaar de rol van de kapitein. En die rol denk ik dat ik wel met verve vervul. Dus, en heb je zo van die speciale... dat ze moeten vervullen? Of? We zijn in het kort, heb ik toch iets gevonden. Het is een beetje een copy-paste van andere clubs. Maar ik denk dat het wel gaat werken als we de Wheel of Fortune, het rad van fortuin. Dus als we toch dat we niet altijd met de geldboetes moeten zitten. Of als ik te lang achter het geld moet vragen, dan mogen ze eens een spin doen aan het rad van fortuin. En dan kan er een alternatieve straf volgen. Moeten er dan veel boetes uitgedeeld worden? Of?
Ja, dat valt op zich wel mee. Het rendement mag iets hoger. Ja. Een kleedkamer, is die eigenlijk veranderd ten opzichte van in jouw beginperiode? De mentaliteit van spelers? Ja, toch wel. Ik denk een heel groot verschil, maar ik denk dat ook, als je nu vraagt aan de spelers die 25 jaar zijn, die gaan ook kerk hetzelfde zeggen. Bij ons het voordeel nog was, is dat de gsm nog niet echt een prominente rol speelde. Nu is dat omnipresent, een gsm, dus het contact is helemaal anders. De qua jongenstreken uithalen is ook een pak minder, terwijl dat vroeger veel meer werd gedaan en ook aanvaard. Nu wordt dat minder gedaan en ligt het ook allemaal wat gevoeliger. Dus qua sfeer is het anders natuurlijk, maar al bij al kan ik wel zeggen dat we een deftige kleedkamer hebben. En was je dan vroeger zo een van de voortrekkers om die grappen uit te halen? Ik heb wel wat met een kerfstok. Ik heb wel Mooi voorbeeld. schoenen in een bak water gevuld en in de ijskast gezet. En blijkbaar kwamen wij 2-3 dagen niet meer terug. Dus dat was een fameuze ijsklomp. En hebben we dan op de plaats van de desbetreffende persoon gezet. En die konden niet meer lachen. Hij had nogal een heel explosief karakter en iedere keer plaatsen we die schoenen terug voor zijn kastje. We hebben nog, bij mij hebben ze ook wel wat streken uitgehaald, de banden van mijn auto gehaald. Dus het is wel fijn. Met een warme stick gaan we wel eens door de kleren er zijn dingen gebeurd. Ja. En zijn er hier in de huidige groep mensen zijn die graag grappen uithalen? Ja, ik denk degene die dat voornamelijk wel deed, of meestal terecht werd aangewezen, was Brian van den Boorgaard. In het begin van grappen, ja, het is wat ik zeg, het is zo'n beetje uit de voetbalcultuur aan het verdwijnen, dus misschien hebben we dat toch meer moeten gaan opkrikken, want het is toch altijd wel ludiek. Ja. Je zei daar juist, je zit op een trainingscursus, je doet die samen ook met Lucas. Ja. Zijn er in je loopbaan coaches tegenkomen waar je iets hebt van opgestoken? Ja, Of juist misschien het slechte voorbeeld hebt gekregen? Ja, uiteindelijk je zal altijd wel een coach tegenkomen waar dat het minder mee klikt. En op die moment denk je van, is totaal een slechte coach of er zit geen visie achter. Maar als je een beetje eerlijk bent met jezelf en nadien terugblikt, dan kan je toch wel zeggen dat je van iedereen iets leert. Is er een slechte manier van coachen? Ik denk dat al de coaches die ik heb gehad die de nodige toewijding hadden, zijn dan wel zaken die je anders zou aanpakken of waarvan dat je ziet, ja, er zijn toch bepaalde valstrikken. Dus die probeer je dan mee te nemen of op te schrijven om daar, mocht je daarin verder gaan, niet in dezelfde val te trappen. Ja. En is Maxime Bizet een moeilijke jongen om te coachen? Nee. Dat weet je toch? In de natuurlijke omgang. Nee, dat valt vrij goed mee. Tevens mijn sterkte en zwakte. Dat je eigenlijk met alles bij mij terecht kunt of bepaalde visies kunt delen. En dan zal ik proberen mee te denken. Soms is dat ook wel een zwakte. Maar op zich ben ik een heel gemakkelijke jongen, Peter. Dat is waar. Voilà. Ik beaam het niet. Ja, voilà. En als jij dat beaamt, dan kan mijn leven niet meer stuk. Zeg, maar er is toch wel één coach die waar jij een grote indruk hebt bijgelaten. Die heeft zelfs zijn zoon naar jou genoemd. Ja, dus... Vertel eens. Mark Brijs heeft zijn zoon Maximas genoemd. Heb ik ook vernomen tijdens een uitzending. Dat was speciaal, want dat was een coach waar dat op het begin wat minder mee klikte. Maar als we nu elkaar zien, is dat met nodige respect en ook voor het parcours dat we allebei hebben afgelegd. Dus... dat is... Ik was ook heel toevallig, toen van, zijn zoon werd geboren en de eerste waar ik moest aan denken was, Maxime Bizet. Hij heeft dat tijdens het praatprogramma ook gezegd. Er zijn spelers die altijd bijblijven en dan voelde ik de bui al wat hangen, maar langs de andere kant is het toch ook wel iets van het karakter van Brijs, dat hij toch ook over zaken nadenkt, of dat het gewoon toevallig was en dat hij overeenkwam met zijn vrouw. Ja, dat vinden we een naam die wel toepasselijk is en van dat ik mee kan leven. Of ook op kan vloeken. Hangt af welk perspectief dat je hanteert. Dus misschien ook veel op mij gevloekt en ja, dat bekt makkelijk. Ja. Dank je Max en veel succes nog iets. Peter, jij bent bedankt. Oké.